Welkom lieve kijkers bij weer een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Ik heb vandaag twee bijzondere dames in mijn studio die elkaar hebben leren kennen in het regionale zorgnetwerk. Ze delen allebei de liefde en passie voor een menswaardig afscheid van het leven. Welkom Sandra van Overveld en Sonja Fijnhout. Dankjewel. Dankjewel. Sandra, vertel eens eventjes, je werkt met mensen die in de laatste fase van hun leven zitten. Dat is iets wat jou altijd geïntrigeerd heeft. Kun jij het moment opnoemen waarin jij voor het eerst geconfronteerd werd met de dood en wat dat met jou deed? Ja, dat was eigenlijk toen ik 7 jaar was, is mijn opa plotseling overleden. Dus dat was echt mijn eerste kennismaking. Dood vertelde me eigenlijk niks. En het was eigenlijk op zich wel een hele mooie ervaring. Ik weet nog dat ik met mijn nichtje, we gingen afscheid nemen van opa, in de kist keek. En mijn opa lag te lachen. Dus eigenlijk was voor mij die dood op dat moment eigenlijk wel mooi. Dat was niet verkeerd. En ik denk vanaf dan is het toch wel in mijn leven gebleven. Ja, ben je er zo ingerold eigenlijk? Ja. Mooi. En Sonja, hoe was dat voor jou? Jij was vorige keer in de studio en toen vertelde je het verhaal over jouw vader. Was dat jouw eerste ervaring met de dood? Of was dat het moment waarop je het gevoel had van ik wil hier iets mee gaan doen? Dat was niet het eerste moment, maar dat was echt wel het moment dat ik dacht van nou moet er iets meer mee gebeuren. Hier wil ik echt wel in verder. Dat was wel het, maar niet de eerste ervaring. Nee. Oké. Wat was je allereerste ervaring met de dood van een dierbare? Ik denk dat dat was dat mijn oom verongelukt is. En dat had ook wel heel veel impact. Ja. Maar toen was ik nog eigenlijk wel klein en ik weet wel dat hij heel veel verdriet had. En dat ik dan ook een nichtje had, even oud was als ik, en dat er echt heel veel last van had. Maar ja, goed, naderhand, als je groot wordt, heeft dat een groter impact als je erover na gaat denken. Ja. Maar echt, mijn vader, dat was echt wel het keerpunt dat ik dacht van, nou wil ik er toch echt wel meer mee. Ja, mooi. Ja, het is, soms maak je iets mee in je leven wat je dan eigenlijk doet besluiten. Of nog meer een gevoel wat je volgt van oké, hier wil ik iets mee doen. Sandra, jij bent zo via allerlei routes ben je uiteindelijk eerst de opleiding tot zorgmedewerker. En toen ben je eigenlijk zo de palliatieve zorg ingerold. Ja. Maar je hebt ook op een kraamafdeling gewerkt. Ja, als leerling moest je overal werken. En eigenlijk vanaf het moment dat ik in de zorg zat kwam ik altijd veel overlijdens tegen. Ook op de kraamafdeling, ook op de kinderafdeling. En al gauw had ik iets van, ik wil daar meer mee doen. Ik vind dat heel erg mooi om toch mensen en hun naasten te kunnen steunen daarin. En door de jaren heen ben ik ook gaan kijken waar komt nou toch die fascinatie daar vandaan. En dat is eigenlijk begonnen denk ik al heel jong in mijn leven met de zaak Stienissen. Ik was een jaar of 10 en dat gaat over een mevrouw die tijdens de operatie, tijdens haar zwangerschap, de keizersnede, in coma is geraakt. En haar in 11 jaar in coma heeft gelegen, waar haar man het heel erg lang heeft gevochten ervoor dat zijn vrouw een waardig einde mocht krijgen. Dus dat ze mocht sterven. En het boek heet ook Hoe lang mag sterven duren. Ja. En dat is, voor mij was dat als kind, weet ik nog wel. Ik vond het heel raar dat iemand eigenlijk niet meer leefde, maar ook niet mocht sterven. Ja. Dat was niet eerlijk. Ja. Ik kan me ook voorstellen dat dat ook in die zin heel veel, ook in die tijd, want over waar praten we over? Wanneer gebeurde dit? Ik was 10 in 1978. Oké. Dus dat was natuurlijk, Nederland is natuurlijk in die zin best wel vooruitstrevend geweest als het gaat over euthanasie en palliatieve zorg. Maar we moeten ook ergens beginnen. Dus dat was denk ik ook een beetje in die periode dat we aan het nadenken waren over hoe gaan we hiermee om met z'n allen? En wat vinden we hiervan? Ja, ik ben echt ook nog wel opgegroeid dat de directrice was een non. En wij mochten geen emoties tonen, want wij moesten heel zakelijk zijn. En dat was niet professioneel als je emoties toonde. En eigenlijk het woord palliatief, toen was ik al heel lang gediplomeerd ook als verpleegkundige. Dat was helemaal niet iets wat wij in de opleiding kregen. En ook eigenlijk artsen niet. Ook hoe je mensen moest begeleiden, gesprekken, moeilijke gesprekken. En daar is gelukkig nu heel veel aandacht voor. Nu mag er gesproken worden over de dood. Toen werd er niet over gepraat. Nee, hele andere tijden waren dat. Ja. Hoe ervaar jij dat, Sonja, als je het hebt over
emoties van jezelf, emoties van degene die aan het sterven is, emoties van de familie en de vrienden daaromheen. Hoe is dat voor jou als je daar zo heel dichtbij bent? Ja, het is altijd natuurlijk in de emotie ga je sowieso altijd mee, tenminste. In die zin, op dat moment raakt het je ook heel erg. En je probeert ook altijd het beste voor die mensen te doen. Ook op tijd afstand te nemen. Voor jezelf ook, een klein beetje zelfbescherming ook wel. Maar ja, het is, je probeert het beste voor die mensen. En daar moet je gewoon altijd naar kijken. En proberen zoveel mogelijk voor die mensen er te kunnen zijn. En, ja. Dus je hebt een heel groot empathisch hart, empathisch vermogen om dit werk te kunnen doen, denk ik. Ja, ze zeggen wel eens van ik zou dit nooit kunnen doen, want dan heb je alleen maar verdriet. Dan denk ik, nee, dat is niet zo. Het is niet alleen maar verdriet dat je daar hebt. Het zijn ook mooie dingen, het zijn intense dingen die je meemaakt. Dus ja. En ook een hoop humor, denk ik. Absoluut. Toch? Ja, absoluut. Ik kan me zo voorstellen dat er allerlei dingen gebeuren die nou ja, in ons dagelijks leven dat we nooit mee te maken hebben. Maar op zo'n moment dat het echt soms ook, dat het soms ook echt grappig is of zo. Ja, ja, kun je daar iets over zeggen? Ja, daar kan ik altijd oppassen dat je namen noemt natuurlijk. Ja, dat is altijd gevaarlijk. Maar iemand kwam te sterven en de echtgenoot zat erbij. Dus we hadden het er zo over. En goed, wat zou het er zijn? Ja, niemand weet natuurlijk wat er aan de andere kant is. Nee. En toen zei die persoon, nou, ik ga voor een mooie villa met een zwembad. Dus prima, zorg jij dat er is, dan kom ik achteraan over een paar jaar. Ja, nou, als er zoiets gezegd wordt, dan moet je gewoon lachen. Dan denk je, oh, kijk, dat is de humor die er dan ook nog is. Ja, maar het is niet alleen maar huilen, dat hoort er natuurlijk ook bij, maar het is ook lachen. Ja. Het is heel intens ook, denk ik. Ik denk dat alle emoties, als ik zo jullie verhaal hoor, dat het in die zin dat alle emoties zo heel intens beleefd worden. Ja. Herken je dat? Echt, ja, ze zijn echt. Ja. Mensen zijn ook enorm eerlijk. Want ze hebben niks meer te verliezen. Dus, en dat maakt dat ze heel eerlijk zijn. Maar ja, de emoties zijn zeker heel intens, maar wel heel mooi. Ja. Maar het lachen, dat herken ik ook. Dat relativeert ook enorm. Ja. De dagen dat wij lachen bij ons in het hospice zijn er meer dan dat we heel veel verdriet hebben. En soms gaat het ook samen. Eerst de verdriet en dan wordt er een anekdote bijvoorbeeld vanuit de familie verteld. Van iets wat vroeger gebeurd is. En hoe bijvoorbeeld vader of moeder erop zou reageren. En dan wordt er gelachen en dan is er weer een moment van verdriet. Dus het loopt continu in elkaar over. Ja. En hoe, als je nou kijkt naar je zegt emoties die worden heel erg intens beleefd en ze zijn ook echt. Ik kan me ook voorstellen dat natuurlijk aan de ene kant is het heel heftig, maar een pure emotie, als je die volledig toestaat, lijkt mij dat je er ook niet zo heel veel last van hebt later. Zo, snap je wat ik bedoel te zeggen? Dat je in die zin, als je hem toelaat, in plaats van dat je heel erg vecht tegen het verdriet of vecht tegen wat je dan ook maar meemaakt op dat moment, dat het vaak oplucht als je hem gewoon toestaat. Ja, wat is een goed sterfbed? Dat is misschien raar om te zeggen, maar als er rust is rondom dat sterfbed, het geeft over dat daarna het rouwproces vaak rustiger kan gaan. Het is niet altijd zo, maar natuurlijk als een sterfbed heel zwaar is en er gebeurt van alles, dat zijn wel dingen die je meeneemt. Dus voor ons is het altijd als er rust is bij de cliënt en dan is er rust bij de naaste, is er uiteindelijk ook rust bij ons. Ja. Kun je daar iets over zeggen, over die stilte die ontstaat voordat iemand sterft, Sonja? Ik denk dat ze dan een beetje terug in hunzelf, echt met hun eigen bezig zijn. Dat een beetje dat idee heb ik dan wel. Echt gewoon helemaal teruggaan in hun eigen ik. Een beetje die rust en die reinheid. Hè? Is het een soort voorbereiding of zo? Ja. Een soort mentale, emotionele, fysieke voorbereiding? Ja, je gaat natuurlijk weer een soort reis aan. Ja, zo noem ik het maar. Ja. Zo zeggen wij dat ook. Ja. Mooie reis uiteindelijk. Ja. Mooi dat je dat zo noemt, dat het een reis is. Eigenlijk maken we allemaal een reis vanaf het moment dat we geboren worden tot het moment dat we sterven. Ja. Zo is de cirkel weer rond. Ja. En dat je je klaarmaakt om het leven te verlaten. Ja, mooi. Mooi dat je dat zo noemt. We hadden het over tijd.
Hè? We leven natuurlijk met een agenda en met tijd. En jullie zeiden al van eigenlijk staat er geen tijd om geboren te worden, maar er staat ook geen strakke tijd om te sterven. Nee. Hoe ervaren jullie dat? Ik vind dat heel mooi, dat iedereen dat echt op zijn eigen manier doet. Ik heb een van onze artsen, nou met pensioen, die zei ook altijd sterven kost tijd. En het is ook zo. En dat bespreek ik ook altijd wel met de familie van, ja, iedereen neemt daar zijn tijd voor en die tijd moet je eigenlijk ook iemand gunnen. En dat is ook heel mooi om te zien, hoe iedereen dat doet. Ja. Iedereen doet het ook op zijn eigen tijd. Hè? Ja. Ja. Je vult het gewoon zelf in, zeg maar. Ja. Het is ook heel vaak dat de familie zit te waken en ze gaan even weg en dan gebeurt het. Ja. Ja. Hè? Ja. Ja, en je ziet ook soms aan bepaalde dagen dat bijvoorbeeld familie nog moet komen, dat daar echt op gewacht wordt. Ja? Ik heb het ooit meegemaakt en die vond ik ook wel heel bijzonder. Het was een Chinese mevrouw en ze was hier alleen. Het was diep dementerend eigenlijk. En haar zus, die wilde ze bellen 's nachts, want ze hadden echt wel het idee van, ja, je moet nu komen, want we denken dat het sterven nu echt wel zo gaat plaatsvinden. Maar ze kregen de zus niet te pakken. Dus die kwam eigenlijk pas de andere morgen. Die zus is gekomen en ze hebben samen gebeden. En toen is ze overleden. En ik denk, uiteindelijk, voor mij bestaat op dat moment ook geen toeval. Ik denk dat mensen ook wel zelf daarin nog wat kunnen sturen. Ja, En je kan het nooit aantonen, maar ik Ja. zit bijna 40 jaar in de zorg. En dan denk ik, ja, al die momenten Ja. vind je daar toch wel iets van terug. Dat je denkt van ja, mensen kunnen ook zelf misschien ook wel hun dag kiezen. Ja. Ja, en misschien is dat inderdaad ook wel zo. Ja. Dat we daar gewoon onbewust stuur op kunnen hebben. Of op de een of andere manier daar de regie over hebben van oké. Ja. En daar kan ik ook wel iets bij voorstellen. Als je natuurlijk een hele hechte band met iemand hebt. Dat je daarin de tijd wil nemen om dat samen ook, dat afscheid te nemen van het leven. Ja. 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 Ja, en ik denk dat ook als ik kijk naar bij ons in het hospice. Doordat wij een heel stuk van de familie en de naasten overnemen, krijgen hun ook echt die tijd om in die rust afscheid van iemand te nemen. Ja. En kunnen ze ook als ze thuis zijn weer even opladen om weer terug te komen om het vol te houden. Ja, want dat is eigenlijk wel heel mooi. Want sinds wanneer hebben we het hospice hier in Oostburg? Sinds 3 jaar, 1 januari 2021 zijn we geopend. Ja. Ja. En even voor de mensen die geen idee hebben wat een hospice is. Wat gebeurt daar precies? Een hospice, als je volgens de artsen nog ongeveer 3 maanden te leven hebt, dan zou je naar een hospice mogen. Ja. En in een hospice, in ieder geval bij ons, wij doen de zorg. Er is een klein team samen met artsen en alles wat er rondom hoort. En familie mag daar komen, we hebben geen bezoektijden. Ze mogen er zelfs ook koken, ze kunnen blijven slapen. Ze mogen zelfs heel de zorg doen als zij er zijn. Eigenlijk de gasten, we hebben het over gasten en de familie bepalen wat er moet gebeuren. En op het moment dat er geen familie is, nemen wij het over. Of als hun dat willen. Ja, fantastisch. Ja. En Sonja, jij bent daar als stervensbegeleider vaak bij betrokken bij de mensen die dan in dat hospice terechtkomen? Ik heb dan bij iemand begeleid en dan ga ik ook met hun even in overleg van hoe of wat. En met iemand maak ik problemen, zijn er problemen of vragen of goed, dan vullen we elkaar een beetje aan. En goed, als er iets is, dan roepen ze of bellen ze me op. En ik kan daar komen en gaan in principe wanneer ik wil. Hè. Ja. Ik kan me ook zo voorstellen dat jullie ook een hele intensieve samenwerking hebben als je zo... Ja, Sandra is mijn hulplijn. Nee, als er iets is wat ik niet weet, dan heb ik gewoon eventjes en dan vraag ik het. En dan, dat is altijd mooi. Ja. En hoe zit, ik kan me ook voorstellen, het is natuurlijk een werk wat je met heel veel passie en plezier en voldoening ook doet. Maar ik kan me ook voorstellen dat je momenten hebt dat het even wat minder gaat. Of dat je zelf heel erg geraakt bent in een bepaald proces. Hoe gaan jullie daar onderling met elkaar mee om? Bij ons in team denken we ventileren zeg maar heel veel naar elkaar. Nee, we hebben ook een appgroep en daar proberen we wel niet te veel te zeggen, maar we nemen wel onze momenten. Op het moment dat we echt een overlijden hebben gehad wat ons heeft geraakt of waar dingen moeilijk waren, dan
kunnen we daar ook zeg maar, begeleiding bij krijgen. En dat doen we ook. En ik moet zeggen, ja, we hebben een klein team, maar we zijn weer heel hecht. En we kunnen gewoon alles met elkaar delen. En dat is weer heel erg fijn. Ja, mooi. Ja. En hoe doe jij dat, Sonja? Want in principe werk jij natuurlijk ik alleen. werk gewoon alleen. Dus gewoon proberen op jezelf. Ook van je afschrijven, hardlopen en zulke dingen. Dan, maar toch proberen om het los te laten op een of andere manier. Ja. En zo anders gaat het gewoon niet. Nee. Dat je echt een uitlaatklep hebt en dat je zelf even tot rust kan komen. En, want het is niet echt werk waarvan je zegt van nou ik trek de deur achter me dicht en werk is werk en thuis is thuis, toch? Nee, je zit er vaak nog wel mee bezig. Ja, aan de ene kant is het ook iets heel moois, hè, want dat zegt ook iets over met hoeveel, hoe zeg je dat, met hoeveel toewijding je ook je werk doet. En jij zei volgens mij in de voorbereiding van nou, ik neem mijn werk wel eens mee naar huis en dat voelt voor mij oké. Ja. Maar dat voelt niet stressvol, maar er zijn wel andere dingen. Wat zijn nou ook alweer dat je, als je het rooster niet rondkreeg of zo? Ja, als het rooster niet rondkrijgt, als er geen personeel is, dat geeft mij stress. Nee, echt die praktische dingen. Ja. Bijvoorbeeld of de boodschappen wel op tijd worden geleverd. Hè? Want mensen mogen zelf kiezen wat ze eten. En dan wil je wel dat dat er op tijd is. Nu hebben we wel een pas waar we gelukkig gauw aan boodschappen kunnen rennen. Maar vooral het roosteren van, is er voldoende personeel en krijgen we het rond. En dat is... de tijd, het wordt niet makkelijker in de zorg, helaas. Maak je daar zorgen over? Ja, daar maak ik me wel zorgen over, ja. Als ik zie door de 40 jaar heen hoe het steeds, elk jaar dat je denkt van nou, met minder personeel, dat gaat echt niet. Ja. Maar elk jaar moeten we het met minder doen. Ja. Maar op een bepaald moment kan je niet met minder. Nee. En ja, goed, over een aantal jaren ben ik ook zover dat ik zorg nodig zal hebben. Ja. En ik vraag me wel af, is er nog wel zorg? Ja. Is dat iets wat je herkent vanuit jouw kring of vanuit je eigen... Ja, het wordt allemaal minder. Dat merk ik natuurlijk ook vanuit mijn werk in de apotheek. Merk ik dat ook steeds meer. Dat het allemaal aan meer, zeg maar. Dat je meer moet doen. En dan wel met hetzelfde aantal mensen. Dat is inderdaad wel... Wat zien jullie daar voor oplossingen in? Ja, heeft het te maken meer budget. Heeft het te maken met de imago van de zorg? Of, Ja, ik denk het wel. Sinds de coronatijd merk je wel dat er minder jeugd komt. En het is op de een of andere manier, omdat er natuurlijk continu overal in heel Nederland wordt aangegeven, er is te weinig personeel, denk ik dat het voor heel veel jongeren ook niet aantrekkelijk is om te komen werken. Ja, omdat ze al weten van ik kom in een soort, ik moet alle zeilen bijzetten om alles maar te doen. En er zijn eigenlijk niet genoeg mensen. Dus dat gaat mij heel veel stress opleveren. Ja, wat dat betreft kunnen zorg en onderwijs elkaar een grote hand geven, denk ik. Dat denk ik ook. Het zijn natuurlijk maatschappelijke thema's die we natuurlijk herkennen van wat we uit het nieuws daarvan meekrijgen. Als we het hebben over de mensen die aan het sterven zijn, wat zijn de dingen die jullie dan opvallen? Zijn er bepaalde dingen die ze dan zeggen of bepaalde wensen die ze hebben of dingen die ze nog uitgesproken willen hebben en zie je daar een bepaald patroon in? Ik zie niet echt een patroon. Ik zie wel dat de wensen heel klein zijn. Het gaat soms om een garnalenkroket. Echt, dat je denkt van wat wil je nog? Nou, heel graag een garnalenkroket. Oké, nou, dat is altijd voor te zorgen. Je ziet wel dat er vaak nog mooie gesprekken plaatsvinden tussen familie en ook tussen de naasten onderling. Want in één keer zijn broers en zussen ook weer meer bij elkaar en worden er dingen van vroeger opgehaald. Ja. Dus dat is ook altijd wel heel erg mooi om te zien. Ja. En wat ik ook wel mooi vind is dat de Stichting Ambulancewens wensen vervult voor mensen. En dan mogen ze alles vragen wat ze willen. Ja. En dat wordt ook altijd. En dat is binnen een paar dagen is zo'n wens gewoon geregeld. Ja. Ja. Heb je daar een voorbeeld van, Sonja? Van iemand die een bijzondere wens had? Of iets waar je mee hebt geholpen om die mensen in vervulling te laten gaan? Ja. Er was iemand die wou nog eens naar België, naar een speciaal plekje van vroeger. En goed, daar ben ik dan achteraan gegaan. Ja, dat was echt op een dag geloof ik als het geregeld was. Oh, fantastisch. Ja, dat was echt, En dan wordt iemand daar naartoe gereden met die speciale ambulance? Ja, dus ik heb die dan gecontacteerd. En
ja, goed, die persoon was dan toevallig in de hospice. Dus dan hebben ze daar die mevrouw opgehaald. En dan, ja, en dan zijn ze daarmee, was de dag. Dat is heel, ja, dat is echt. fantastisch. Ja. Ja. Het blijft geweldig om dan te zien hoe mensen, als ze terug zijn, je ziet werkelijk gewoon één groot glimlachend gezicht. En als je dan de foto's terugziet ook. Ja. Ik was er dan zelf niet bij, maar ik kreeg dan de foto's achteraf. Ja, dat is... Ja, mooi. Ja. En ze bleven erover vertalen, hè. Ja. Zie ik je weer lachen. Ja, nou, dat dat vind ik gewoon, dan denk ik, dat zijn van die kleine dingetjes, maar het betekent wel heel veel voor die mensen. Ja. En dan denk ik, dus ja. Ja, mooi. Mooi dat je daar dan zo'n bijdrage aan kan leveren. Ja. Als je het hebt over wensen voor het hospice, zijn er nou nog dingen waarvan je zegt van nou, als geld geen belemmering zou zijn, laten we het zo zeggen, wat zou ik dan morgen aanschaffen voor het hospice? Ja, wat wij eigenlijk missen, we hebben echt mooie kamers, vind ik. Hè. Je kent ze, we hebben een mooie ruime badkamers. Maar mensen kunnen alleen onder de douche. En mensen die bedlegerig zijn, een mooi bad zou eigenlijk toch wel eens een mooie grote badkamer. Waar je ook, ik werk ook graag met complementaire zorg, dus waar je ook massages en alles zou kunnen geven, lijkt mij echt wel een hele mooie aanvulling op iets wat we nu al hebben, hoor. Maar, wie weet kijkt de hospice. Ik wou net zeggen, wie weet maar nooit. Dat zou fijn zijn. Nou, mooi. Het is altijd mooi om inderdaad iets te wensen of te kijken van kunnen we ergens geld voor inzamelen of whatever. Weet je, het is natuurlijk altijd mooi als er misschien iets aan geraakt wordt bij mensen die kijken van misschien kunnen we daar iets in betekenen. Hebben jullie nog een boodschap voor de mensen thuis als het gaat over hun laatste, misschien hun eigen laatste fase van het leven of een dierbare? Wat zouden jullie daar graag nog over willen zeggen? Zoveel. Probeer te genieten van de mooie dingen die belangrijk zijn voor jou. Ja. En probeer de negatieve energie te laten varen en pak alleen de positieve energie. Denk ik. Maar er is nog zoveel meer. Toch? Ja, ik zeg al bij ons in het hospice, het gaat over leven. Ook als de mensen bij ons zijn. Dus wat dan nog belangrijk is, blijft belangrijk. En het gaat over leven. Mensen komen bij ons om te sterven. Maar het gaat over leven. Dus. Dat vind ik een hele mooie afsluiting. Ik wil jullie allebei heel erg hartelijk bedanken voor jullie komst naar de studio. Dank jullie wel voor jullie verhaal over jullie mooie werk, over de voldoening die je haalt uit je werk, over de betekenis die jullie hebben voor de mensen die in de laatste fase van hun leven zitten. Dus heel erg bedankt voor jullie komst. Ik wens u een hele, hele fijne dag. Dank u wel voor het kijken en heel graag tot een volgende aflevering van Scheldemondig.